Briels met een handigheidje. Briels, dat is een knappe actie. En Blaak heeft hem. Galema. Eerste kans voor Oranje-Zwart. Van der Horst zit voorlopig nog, maar Van der Weerde dreigt nu echt in het veld te gaan komen. Rashid op een voet. Dit is een strafcorner. En het wordt gezien. En Van der Weerde had net een stap in het veld gezet. Net op tijd. In de hele play-offs geen minuut gespeeld. Een blessure aan de enkel. En dit was dus het moment. Dat gaan we hier zien. Ja, dan moet hij wel goed gestopt worden. Van der Weerde via Hertzberger over de achterlijn. En Van der Weerde wordt meteen gewisseld. Hij gaat er meteen uit. Dat is dus de opzet. Vooral voor Rotterdam geldt, het is nu of nooit. De beste speler van de ploeg, Mark Knowles, gaat terug naar Australië na deze wedstrijd. Komt volgend seizoen hier niet meer terug. En dat geldt ook voor de drie Nieuw-Zeelanders die Rotterdam zo sterk maken. Die gaan zich allemaal het komend jaar in eigen land voorbereiden op het wereldkampioenschap hockey over een jaar in het voetbalstadion van ADO. Kellerman is zich van geen kwaad bewust, maar raakt nu Maartens. Ja, het kan best wel eens een opgefokt sfeertje worden. Die elleboog steekt daaruit en dan kwakt Maartens tegen de schouder van Kellerman. Hoge bal Sander Baat, die komt ver. Opgevangen door Polkamp, die hem niet onder controle krijgt. Briels, daar komt Van den Berg. Briels komt voor hem, Briels en de redding van Blaak. Van den Berg kan wegwerken. Galema. Briels komt er net niet aan. Goed verdedigd door Polkamp. Galema. Slordig. Ja, dit is wel een strafcorner. Sjoerd Gerritsen, wat een fout. Daar komt hij. Sander Baat. Daar is het Rekkers. De tip-in van Rekkers. Schitterende variant. Weer Rekkers. Hij scoort bijna in iedere play-off wedstrijd. Even dit tikje, dan de flat richting Rekkers. Ja, raakt hij hem wel? Ik geef hem het voordeel van de twijfel. Doelpunt voor Oranje-Zwart, 1-0 door Rob Rekkers. Baart. Polkamp. Raakt de bal maar half. Schampt hem een beetje. Galema en Rizwan. Dit is een goede kans hoor. Dit is een goede kans voor Oranje-Zwart. Galema heel bewust naar Rizwan, die dan de lange hoek zoekt. Knowles. Foutje, Edwards heeft hem weer terug. Hertzberger. Edwards. En dubbel 1-2 en hij gaat binnen. Doelpunt, Simon Child. 1-1. Hier is Edwards. En via Wilson komt die bal dan voor de stick van Child. Mooie bal van Baart op de Voogd. De Voogd. Komt voorbij Knowles. En Knowles appelleert. Is dat geen stick afhouden? Maar hier gaat de Voogd door. En daar is de treffer. Daar is de treffer van Van der Schoot. Die hem van dichtbij kan binnentikken. Hier zou het stick afhouden zijn geweest. Zien we hier de Voogd. Daar is Maas. En daar tikt Niek van der Schoot binnen. Dat was ook een niet te missen kans. De laatste tip in van Niek van der Schoot. Dat was een briljante actie van Bob. Turkstra. Gerritsen. Binnendoor. Gerritsen. Strafcorner. Gerritsen wordt op de stick geslagen. Van Bungen is zeer gedecideerd. Ja, in deze fase wordt iedere beslissing aangevochten van de scheidsrechter. Dat zou de tegenstander ook doen. Krappe 10 minuten nog. Kranstauber, 2-2!
Hij is niet voor niets gekomen naar Rotterdam. Heeft de club nog weinig kunnen geven, is lang geblesseerd geweest. Maar nu is hij fit en eindelijk klaar voor zijn specialiteit, de strafcorner. Het wordt een zenuwslopende slotfase. Van der Weerde, Van der Weerde. Van der Schoot, Van der Weerde. Van der Weerde met een backhand. Er zit weinig tussen deze twee ploegen in de tweede helft. Waarin met name Rotterdam scherper is. Maar ook oranje-zwart heel veel vechtlust vertoont. En dat zal nog nodig zijn. De goal! Wat een mooie! Wat een mooie! Campbell met een tip in. Formidabele tip in van Campbell. Maakt er 3-2 van voor Rotterdam. Kranstouwer met de voorzet. En Campbell legt een stick plat op de grond. Wordt ook niet gedekt. Wordt vrijgelaten. En de bal spettert in het net. 3-2. Rashid. Tjaal durft niet in te grijpen. Bangas is voor de strafcorner. En De Voogd. Daar komt de strafcorner aan. Het packetschot van De Voogd op een Rotterdamse voet. Nu moet het gebeuren. Van der Horst ijsbeert voor zijn dugout heen en weer. Van der Weerde staat binnen de lijnen. Hij moet het gaan doen. Rekkers. Van der Weerde. Van der Weerde. Weer op een voet. Oh, de scheidsrechter had al gefloten. Hij had al gefloten. En als Van Eert de scheidsrechter voordeel had gegeven, dan was het 3-3 geweest. Hij verontschuldigt zich, maar hij kan niet terug. Wel een strafcorner weer. Van der Weerde. Van der Weerde, als het echt moet. Maar nu gaat hij naast. En het is afgelopen. Het is meteen afgelopen. De 70 minuten zitten erop. En voor het eerst in de clubgeschiedenis van Rotterdam wordt hier een landstitel begroet. Zover was Rotterdam nog nooit eerder gekomen. Van der Horst, de truc heeft niet gewerkt. Rotterdam is landskampioen. Hier wordt de titel gevierd. Ja, niet te beschrijven. Echt absoluut niet te beschrijven. Dit is het allermooiste wat ik op hockeygebied ooit heb meegemaakt. En zo'n wedstrijd twee keer achterkomen. Ik dacht, ja, ik had er wel, heel eerlijk zeggen, wel hard hoofd in. Maar dan zo terugkomen. Wat een teamprestatie. Wat een team überhaupt. Ja, fantastisch. Twee keer gewonnen op OZ. Kan niet mooier. Eén keer verloren dit jaar in eigen huis. Nou, dat is dus deze wedstrijd. Ja, dat is gewoon heel erg zonde. Wij hadden het momentum eigenlijk heel de wedstrijd, vond ik. We komen elke keer terecht voor en oh ja, uiteindelijk valt hij dan toch tegen. Dat is ook een kwaliteit voor Rotterdam, want zo spelen ze in de halve finale ook tegen Bloemendaal. En winnen ze ook terecht, dus alle credits naar hem.